gewoon midden door die plaat heen, Toon. Sorry, man. Wat zit te vertellen? Er is een fantastische remix van Africa, van Toto. Ja? Die gewoon helemaal met airhorns gespeeld is. Ja, wacht, van DJ Yolo Tanker. Moet die maar, ook op Spotify? Mij, die, of? Nee, die staat alleen op YouTube, denk ik. DJ Yolo Tanker? Yolo Tanker, ja. Ja, zeker. Ja. Oh man, die plaat is fantastisch. Oké, is het ook iets wat je veel feestjes hoort van mij komen dit? Een vriend van me die is DJ. Ja? En die was er zo ziek van dat mensen altijd vragen... Kan je alsjeblieft afsluiten met Africa van Toto? Want dat is zo veel te vaak gedaan. Ja? En daarom is hij gewoon deze plaat gaan draaien. Nou, laten we even luisteren. Je moet er nog heel even aan laten staan, man. Doe jezelf alsjeblieft een lol en luister gewoon heel even naar het refrein, hoor. Het spijt me echt, alle muziek die ik meeneem is zo kut, maar... Ja, ik vind het mooi. Het is toch weekend, toch? Hier dan? Ja, precies. Ja, ik word hier heel gelukkig van. Oprecht, ik zou hier wel hard op gaan in de club. Ja, ik zou naar huis gaan. Maar als het toch de laatste plaat is, zou ik nog heel even blijven om te lachen. Ja, en dan gewoon... ja maar dit is toch lekker? Ja, precies. Okay. Dit draait de tent echt helemaal leeg. Oké, we gaan weer eventjes... ik doe hem even weg. Bam. Oh, komt er in één keer paaldans voorbij in die clip. Leuke clip ook. DJ... Alles, ja. Het is echt hoge kwaliteit. Kut porno. Toon, gisteren was het de Valentijnsdag, hè? Mm-hmm. Je wilde graag dat ik deze vraag jou zou gaan stellen. Want we hadden het net ook al bij Mark en Matthijs natuurlijk al over. Oké, daar komt hij dan heel spontaan. Wat is nou het allerdomste wat jij hebt gedaan voor de liefde? Ja, ik wilde niet per se dat je hem zou stellen, maar ik hoorde hem voorbij komen en ik zei... Ja. Ik heb daar nog wel een prima antwoord op. Ja. Ik heb namelijk een keer... het gebaar hierbij is relevant, dus ik ga er ook even bij staan. Zorg dat je kijkt thuis. Ja, rs7.nl, live. Ja. Ik heb een keer... Toen was ik net samen met mijn vriendin, mijn huidige vriendin. En we hadden die avond afgesproken... En ja, je bent dan net samen, je bent dan nog een beetje zo'n konijnenfase, weet je wel. Dus het gaat eigenlijk maar om één ding. We waren echt een paar weken en dan, dan ga je er gewoon op. Dat is helemaal een leuke feest. Dus en dan iedere avond... Precies, dat was helemaal leuk. Tenminste de buren maken. Ja. Maar ik had een vergadering met mijn rugbyvereniging. En die vergadering die ging maar door en door en door. En er zijn altijd mensen bij die willen dat rekken. En die vinden dat het pas om 1 uur afgelopen mag zijn, anders is het geen echte vergadering. En in al die tijd zat ik dus de hele tijd met Rosa te appen van... Ja, ik kom er echt zo aan. Ik ben er zo meteen. Ik weet niet zeker hoe lang het duurt, maar ik kan nou niet weglopen. En ik was helemaal gestrest. En Rosa was mij aan het appen. Die zei, ja, gast, ik ben al de hele avond op je aan het wachten. Fuck, het duurt echt fucking lang. Ik ga slapen. Die was helemaal chagrijnig aan het worden. En ik dacht, dit moet ik echt goed maken. Ja. Dus toen ben ik naar haar huis gefietst. Zodra de vergadering was afgelopen. En toen heb ik buiten haar kamer... heb ik alvast al mijn kleren uitgetrokken. En dit is dus in een studentenhuis in de gang. Dacht ik, risico kan ik wel lopen. Dus stond ik naakt voor de deur. Ja. En toen heb ik zo hard mogelijk de deur opengegooid. En ik wist dat ze bovenal in bed lag. En geschreeuwd, ik ben al naakt. En toen heb ik wel seks gehad. Ik had heel even gehoopt dat het de verkeerde kamer was. Ja. Dat was echt een nog beter verhaal maar geweest. Maar gewoon echt met je lasso zwiepend gewoon Ja, vooral als je zo rent met je benen en met je knieën helemaal omhoog. Maar dat maakt echt een kletter, jongen. Was zij niet meteen zo droog als de Sahara daarna? Jawel, maar een beetje spuug doet onder, jongen. Beetje spuug erbij, ja. Hou je bek en bef me. Ja, leuk. Zullen we gewoon even een plaatje draaien? Dus ik moet even bijkomen, hoor. Nou, ik wist het is. Ik wilde even een leuk bruggetje bedenken naar die van Pitbull, maar weet je, fuck it, dat lukt helemaal niet. Dat lukt gewoon niet. En niet door een intro heen praten, Toon. Ik zou niet durven. Nee, ik wil gewoon helemaal niks zeggen. Nee. DJ Yolo Tanker in the mix. So drink from me, drink from me. Should have crossed the line.
weekend.